Kort en goed, ik ben nu op de leeftijd dat ik niet dramatisch, maar wel met het einde van het leven bezig ben. Ik ben 64, ik word mei 65. En ik neem het leven heel serieus, dus ik vind het ook een heel vrolijke bezigheid. Maar dat eindigt, dat realiseer ik me zeer. En ik ben eigenlijk via een filmpje van een oud collega van mij, Johan Ooms, die gebruik heeft gemaakt van de corporatie om einde aan zijn leven te maken, dacht ik, wat geweldig eigenlijk dat kan. Wat ik ook heel erg belangrijk vind aan de corporatie is dat zij geen middelen verkopen. Dat is, zelfs bij Johan Ooms, die is niet lid geworden van de corporatie en heeft zijn medicatie besteld. Maar de corporatie kan je wel vertellen hoe je dat op een humane manier zelf zou kunnen aanschaffen. Dat kan iedereen, alleen weet je dat niet. Daardoor gaan mensen ook verschrikkelijk experimenteren. De coöperatie geeft informatie, informeert vooral. En dat je in deze tijd, in deze eeuw, daarover mag nadenken. Ik vind het eigenlijk een heel groot goed. Als je het hebt over vrijheid, dan denk ik, nou, dan vind ik dat wel geweldig. Dus ik dacht, ik word lid van die club. Niet omdat ik een doodswens heb, helemaal niet, maar allereerst om hun gedachtegoed te ondersteunen. En op het moment eigenlijk dat ik lid werd en daarover ging lezen en met mijn omgeving het daarover ging hebben, kreeg ik ook meer het gevoel van, nou, ik steun niet alleen de gedachtegoed, maar ik zou er zelf ook nog wel eens iets aan kunnen hebben. Mijn ouders zijn overleden, met name mijn vader heeft een wat ik vind een wreed einde gehad. Waarvan, toen wist ik nog niets van de coöperatie naast de wil, maar ik zag dat voor mijn ogen gebeuren. Ik dacht, ik geloof niet dat dit bij mijn leven hoort, om op zo'n manier dood te gaan. Dus toen ik van de coöperatie hoorde, dacht ik, nou, dat vind ik wel een heel geruststellende gedachte bijna. Dat mocht ik denken, nu is mijn leven voltooid, dat ik daar zelf, dat realiseer ik me wel, dat het een heel persoonlijke gedachte is. En ik word niet gestuurd door het idee dat ik mijn leven van een godje gekregen heb en dat ik daarom niks mag doen. Nee, ik heb heel erg het gevoel dat ik mijn hele leven gestimuleerd ben om zelfredzaam te zijn en verstandig en beslissingen te nemen, te groeien. Dacht ik, ja, maar dat hoort het hier ook bij. Dus je moet ook groeien in je gedachten. Hoe wil ik dit leven dan eindigen? En ik heb heel veel respect voor mensen die zeggen, dat lijden hoort erbij. Dat wil ik ook meemaken. Ik ben op dit moment zelf zover dat ik denk, ik niet. Ik wil, waardig dit leven verlaten op een moment. En dat is natuurlijk een beetje koffiedikkijkerij, want ik weet niet hoe dat gaat. Misschien word ik wel ongelooflijk vrolijk een bejaarde ergens op een kamer en heb ik het erg naar mijn zin. Maar dan nog, ik kan daar makkelijker over nadenken als ik denk, oh ja, misschien. Omdat ik weet, er zou mogelijk zijn dat ik helemaal zelf de regie in handen hou. En denk, ja, maar nu is het voor mij klaar. Heb je zelf het laatste wielmiddel in huis? Nee, dat heb ik niet in huis. Nee. Wanneer denk je dat je dat zou willen aanvallen? Ja, dat is ook alweer zoiets. Dus doordat je lid wordt van die vereniging, ga je daarover nadenken. Van, hé, nou ben ik lid. Waarom? Want mensen vragen dat. Waarom ben je er nou lid van? Zeg, nou, ik steun dat gedachtegoed. Ik vind politiek ook heel erg belangrijk. Ik vind dat politiek moet daarmee bezig zijn. En dat rare taboe rond de dood, dat vind ik eigenlijk bizar. Ja, dat klinkt nou heel kapelaanig, maar ik geloof heel erg dat alles wat begint, dat eindigt. Ja. We hebben het heel erg over de natuur, hoort dit er ook bij. Ik ben toneelspeler, dus ik heb heel
Nou, 95% van mijn vrienden en kennissen zijn ook toneelspelers. Dus dat Johan Ooms overleed, dat was voor mijn generatie. Ik dacht, oh god, hij is overleden. Dus dat was al heel snel. Heb je dat filmpje gezien wat hij gemaakt heeft? Nou nee, ik zeg nou, ik wel, daar moet je eens naar kijken. Dus dat gesprek kwam met sommigen vrij snel op gang. En dan was het ook vrij snel duidelijk dat mensen zeiden van, nou ja, wat is dat dan voor een club? Ik zeg, ja, ik had het ook nooit van gehoord, maar het is echt interessant. Je moet er eens kijken. Het gaat niet over dat je daar, het is geen apotheek waar je spullen kan bestellen. Het is meer het gedachtegoed wat ze uitdragen, wat heel belangrijk is. En je, uiteindelijk kunnen ze je ook wegwijs maken in het woud van die hele gecompliceerde materie. De zee splijt zich twee kanten. Is dat een uitdrukking? Nou, dus er zijn mensen die zeggen, nee, ja, maar dat mag niet. Hè, maar dat is toch bij de wet verboden? Dat mag toch niet? En er zijn mensen die zeggen, wat geweldig. Waar kan ik dat vinden? Ook daar en daar. Ik heb het met mijn kinderen zijn het huis uit. Ik heb het met mijn vrouw erover. En die heeft daar een heel andere gedachte over. Die zegt, oh, ik vind dat het lijden bij het leven hoort. Maar ja, ik respecteer het als jij daar zo over denkt. Soms worden en wat ik prettig vind, wordt er hier in huis dan op een lichte toon over gehad. Ja. Dus je laat het wel weten wanneer je dat gaat doen dan. Of zorg je, of hoe stel je dat dan voor dan? Ja. Dan kom ik erachter dat ik daar geen idee van heb. Ik denk, ja, dat wil ik eigenlijk niet. Misschien blijf ik de rest van mijn leven lid. Maar gebruik ik nooit en ga ik op een andere manier dood.